Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubbens, presentator en wij nodigen mensen uit met passie. En deze keer passie voor fotografie en allerlei andere dingen. We hebben iemand uitgenodigd, niet van Zeeuws-Vlaanderen, maar van de overkant. Met wie heb ik het genoegen? Ja, nou leuk. Ja, fijn dat ik hier mag zijn. Ik ben Margot, ik kom uit Goes. Dus dat is, jullie zijn voor mij de overkant. Ja. Maar hartstikke leuk om hier te zijn. En de achternaam is Nijen, dus Margot Nijen. Ja. Nou Margot, heel bijzonder. Iedereen op heel de wereld kent Wijtjerok. Ja, in IJsendijk, hè? Ja. En daar hebben we elkaar ontmoet. Want ieder jaar ga ik naar Wijtjerok. Dat is al voor de 7e keer en zo, weet je wel. Vanuit Hulst. Vroeger eerst met de fiets. Maar nu was ik met mijn eentje op pad. En toen heb ik jou ontmoet. Dus vertel eens eerst even iets over jezelf. Ik ben heel erg bezig met fotografie eigenlijk. En mijn vriend die speelt in een bandje. Dus we zijn eigenlijk altijd allebei super creatief. Hij mocht op Wijtjerok spelen. Het eerste jaar eigenlijk dat hij daar mocht spelen. Ik ben eigenlijk trouwe supporter als dat ik ben, ga ik eigenlijk heel vaak altijd wel mee. Dus ook naar Wijtjerok. Superleuk festival om daar ook eens te zijn. Toen hebben we elkaar daar inderdaad ontmoet. Ik had op een uur moeie benen en ik denk ik ga lekker op dit bankje zitten. En toen kwam ik naast jou te zitten. Ja, maar ik kom in mijn eentje aanrijden. Ja. En dan zie ik iemand van een wandelsportvereniging uit Zeeuws-Vlaanderen. Die ik voor corona natuurlijk iedere keer tegenkwam. En die zei heel vriendelijk, ga jij maar even zitten. Dan ga ik ernaast staan en dan maken we een foto. Dat was gewoon geweldig. Ja. Dus ik kom dat terrein op en toen ontmoette ik jou. Ik zat een beetje met moeie benen. En ik ga daar zitten en ja, daar hebben we elkaar ontmoet. En toen heb je die foto gemaakt? Ja, volgens mij wel. We hebben hem net even snel bekeken. Maar volgens mij heb ik hem toen zelf gemaakt. Ja, prachtig hè? Ja, een leuke dag was het. Nou, er kwam zo in gesprek en toen dacht ik, als iemand nou niet kan uit Zeeuws-Vlaanderen, dan nodig ik Margot uit om te komen. En nou ben je hier. Ja. Maar waar ben je geboren? Ik ben geboren in het ziekenhuis van Vlissingen eigenlijk, maar ik ben opgegroeid in Oude Landen. Een heel klein dorpje in de zak van Zuid-Beveland eigenlijk. Daar heb ik ongeveer 20 jaar gewoond, dus super lang. Toen ben ik een jaartje in Heikzand gaan wonen en nu woon ik inmiddels alweer bijna 2 jaar in Goes. Oké, en wat voor opleiding heb je? Ik heb een opleiding gedaan tot mediavormgever. Een vriendin van me die ging dat doen en toen dacht ik, oh ja, dat klinkt eigenlijk wel superleuk. Heel cliché, maar dat ben ik toen dus gaan doen. En ja, ik viel eigenlijk meteen, was ik verliefd op het vak. Vormgeven houdt echt in, bijvoorbeeld logo's maken, websites maken, folders maken. Dat een beetje de identiteit van een bedrijf bepalen, zeg maar. Ben ik gestart in Vlissingen, heb ik uiteindelijk afgemaakt in Dordrecht. Dordrecht beviel me echt supergoed, goede school, heel persoonlijk onderwijs ook. Dus dat heb ik toen gedaan en altijd daarnaast blijven fotograferen. Ja. Even nog een vraag, even terug naar IJsendijk. Hoe heet die band waar jouw vriend in speelt? Dat is een band die heet Alta Luna. Alta Luna, maar die was volgens mij het eerste optreden, hè? Nee, ze hadden wel vaker opgetreden. Nee, maar ik bedoel in IJsendijk. Je had daar verschillende programma's. Want ik heb nog even op de website van Wijtjerok gekeken. Want hoe heet die band nou ook alweer? Herhaalt hem nog eens? Alta Luna. Alta Luna, ja. Goed, toen ben jij dus naar die school gaan werken. Wat heb je toen gedaan? Ik heb toen ik op mijn school zat, heb ik een buitenlandstage nog gelopen. Dat was echt heel tof om te doen. Toen dacht ik toen heb ik daar eigenlijk heel veel fotografie gedaan. Toen dacht ik, ja, dit vind ik eigenlijk wel heel erg leuk. Terwijl ik juist ook de combinatie met vormgeven heel leuk vond. Dus stel, ik moest bijvoorbeeld een folder maken, dan maakte ik ook de fotografie. Dus toen moest ik een eindstage gaan doen. En toen dacht ik, ja, ik zoek een eindstage die echt past bij wat ik uiteindelijk wil gaan doen. Zo gezegd, zo gedaan. Uiteindelijk ben ik toen geslaagd. Heb ik nog 1 maand thuis gezeten, eigenlijk nog een beetje op zoek naar een baan en blij dat ik geslaagd was. En toen belde mijn laatste stagebedrijf op van, ja, zou je toch niet bij ons willen komen werken? En welk jaar was dat ongeveer? Zo, dat durf ik uit mijn hoofd even niet te zeggen. Ja, maar... Ja. Ik werk nu ongeveer, zeg maar, 4 jaar. Dus dat is dan 2018 geweest. Oké. Ja. Dus je hebt een heel snelle ontwikkeling meegemaakt van school, dus stage, mocht je komen. Ja. En werk je daar nog steeds? Nee, inmiddels niet meer. Ik heb sinds begin dit jaar een nieuwe baan. Oh, vertel. Ja, ik ben nu echt fulltime fotograaf. Af en toe nog wel eens met een vormgeefklusje hier en daar. Maar eigenlijk de afgelopen maanden echt alleen maar met fotografie bezig geweest. Dus dat is echt heel erg leuk om te doen. Ik zocht toch wel een beetje een combinatie waar iets meer fotografie in zat en iets minder vormgeving.
En dat bevalt me tot nu toe echt perfect. Dat is echt heel leuk om dat te doen. En als je nou vergelijkt fotograferen met filmen. Je hebt al iets van de sluier opgelicht, maar licht dat even toe? Ja, ik heb inderdaad een tijdje ook gefotografeerd en gefilmd. Zeker toen de coronacrisis heel erg kwam en ik werkte dan bij mijn vorige werkwerkgever. Waren er heel veel, bijvoorbeeld evenementen. We hebben zelfs een programma gedraaid voor Omroep Zeeland. Geloof in Zeeland was dat. Dus ja, een kerkelijk programma hebben we opgenomen. Ja, ook heel tof om dat een keer mee te maken. Zelf heb ik geen kerkelijke achtergrond, dus ik werd daar helemaal in meegenomen in allerlei richtingen. En dat was voor mij eigenlijk heel bijzonder om dat zo mee te maken. Dus dat was echt gericht op video. Vond ik ook heel leuk om te doen. Vroeger dacht ik altijd dat het zal wel een beetje hetzelfde zijn als fotograferen, maar daar kwam ik heel snel achter dat dat absoluut niet zo was. Maar ook daar hebben we echt heel veel van geleerd weer. Ja. En hoe heet je eigen bedrijf nu? Mijn eigen bedrijf heet Ngo. Dat is een naam die eigenlijk niemand kent. Mensen kennen mij zeg maar om mij en niet per se om een bedrijf. Is aan de ene kant super positief en aan de andere kant ook wel eens lastig, zeg maar. Maar je kan me vinden als je intypt, maar gewoon naar je fotografie, dan kom je wel ergens uit waar je me kan vinden, zeg maar. Ja, maar volgens mij heb je dat allemaal niet zo nodig. Hoor. Nee, ik zeg altijd, ik hoef niet per se weer reclame te maken, want het is best wel heel druk. Maar echt leuk druk, zeg maar. De beste reclame is de mond-op-mond reclame. Hè? Ja, klopt. Ja, dat is. Goed, even een ander onderwerp. Ik zie hier wat liggen. Waar ben je mee begonnen? Met welk toestelletje? Ja, dat is het Zal kleine... ik hem even aangeven? Ja, dat is helemaal goed. Zal ik even overzichtig, want ik ben niet zo handig. Hij heeft nu moeten werken, hoor. Nou, dus, die camera zal eventjes jou in beeld brengen van... Nou, leg uit. Dit is mijn eerste Canon die ik ooit kocht. Tweedehands op Marktplaats. Uit mijn hoofd was dit de 300D. Superleuke camera om mee te beginnen. Toen ik heel klein was en ik kon net lopen, toen zeiden mijn ouders dat ik al met de speelgoedboot voor mijn ogen stond, zeg maar, om foto's te maken. Weet ik zelf overigens niet meer zo heel veel van. Maar ja, dit was echt mijn eerste opstartcamera, mijn eerste shootjes meegedaan, zeg maar. Dus ja, dat was echt heel tof. Even noemen ze een paar merken en wat dit is. Je mag natuurlijk geen reclame maken, maar nee. Ik heb er eigenlijk geen verstand van. Vertel. Dit is een Canon. Dat is trouwens ook een Canon. Canon en Nikon zijn een beetje de twee hoofdmerken qua camera's die vaak gekozen worden, zeker in het professionele segment. Maar je hebt bijvoorbeeld ook Sony, die maakt tegenwoordig heel veel camera's. Je hebt nog van die exclusievere merken, zoals Leica bijvoorbeeld. Dat is ook heel leuk, maar dat wordt ook wel heel erg duur, zeg maar. Dus het moet altijd wel een beetje realistisch blijven. Dus mijn keuze is ooit gevallen op Canon en ben ik eigenlijk nooit meer van afgestapt. En dan heb je verschillende camera's gehad en nu heb je zoiets... Ja, ik noem het altijd paparazzi als ik kom. Nou, vertel, wat kun je nou meer met die camera's, met die? Deze is sowieso al heel oud, dus die is niet meer zo gemaakt op de moderne technologie, zeg maar. Dus als je snel foto's achter elkaar wil maken, dan krijgt hij een soort van error. Dat is met deze veel beter. Deze heeft ook een filmfunctie. Wou ik ook bewust eigenlijk wel weer op aan de kijkers laten zien? Ja, zeker. Dit is de Canon 5D Mark IV. Dus dat is het vierde model, zeg maar, van de 5D die uitgekomen is. Iedereen zegt dat is een grote camera, maar ik zeg het is vooral die lens die heel groot is. Want eigenlijk is het even groot als die andere camera. Wat het beter maakt. Het is gewoon allemaal weer net wat moderner, het houdt wat fijner vast. Hoeveel weegt die ongeveer, denk je? Ja, dit samen zo met deze lens is toch wel 2-3 kilo, zeg maar. En die kun je gewoon uit elkaar schroeven? Ja. Dat kan op deze manier. Je ziet daar nog 2 andere lenzen staan. Die kan ik er ook opzetten. Ja. Dus dan stel je eigenlijk zo je camera een beetje samen. Nou, dan heb ik... leg hem even neer als je wil. Wat kun je nou met die camera, wat je met die camera niet kan? Want ik kan me voorstellen, als jij kinderen fotografeert en je staat daarmee toeten voor, dat werkt toch niet? Nee. Dat moet je toch van afstand doen? Klopt. Dus liggen hier 3 lenzen, zeg maar. Dit is mijn allerkleinste lens. Deze heeft een vast brandpunt, zoals ze dat heel moeilijk zeggen. Dat betekent eigenlijk gewoon, je kan er niet meer inzoomen. Met deze kan ik wel heel ver inzoomen. Dus deze gebruik ik bijvoorbeeld heel vaak als ik op scholen foto's moet maken. Dat ik ergens een beetje, bijvoorbeeld op het schoolplein in de bosjes kan verstoppen, dat ze niet doorhebben dat ik foto's maak. Ik krijg er vaak super spontane portretten van. Voor paardenfotografie gebruik ik hem ook heel vaak. Als een paard tegen op kaart voorbij komt, dan wil je daar ook niet liefst met je neus bovenop staan. Nee. Dus met die kan ik dan lekker inzoomen, zeg maar. En niet alleen voor je neus, maar ook voor de camera natuurlijk. Voor de camera. En voor het paard natuurlijk. Ja, klopt. Ook wel zo prettig als die niet... Zeg, ik ben ook een paardenliefhebber. Hoe kun je nou die oren laten spitsen? Wat ik heel vaak doe qua trucje is paardenhinnetjes opzetten op je telefoon. Dus gewoon een YouTube filmpje. En dan hoor je allemaal hinnetjes.
En ik zag toevallig een filmpje van iemand die had een ballonnetje half opgeblazen en die trok hem zo uit, dat er zo'n heel hoog piepje uitkomt. Dat ga jij morgen proberen? Dat ga ik morgen voor het eerst proberen. Maar ik heb ook altijd zakjes in mijn tas zitten, sleutelbos rammelen, een keer met zand gooien, blaadjes ritselen. Een beetje alles wat je kan bedenken, zeg maar. Waar komt die paardenliefhebberij vandaan, Margot? Nou, vroeger zat ik met mijn zus op dansen. Die zei toen nooit, ik ga paardrijden. Toen dacht ik, nou, dat klinkt echt superleuk. Dat wil ik eigenlijk ook wel doen. Dus ja, zo eigenlijk een beetje begonnen met paardrijden. Eigenlijk mijn ouders die hebben er niet zo heel veel mee. Mijn vader is er zelfs een beetje bang voor. Mijn moeder vindt het dan op zich nog wel leuk. Dus het is helemaal ook niet dat het vanuit huis uit heel erg is meegekregen. Hè? Maar mijn zus en ik hebben allebei die passie heel erg. En heb je dan zelf paarden? Of, Nee. Nee, maar je kunt wel paardenliefhebber zijn. Ja, klopt. Hoe werkt dat bij jou? Ik rijd nu een paard van iemand anders. Dat is nog een jong paard, een Fries, zo'n grote zwarte, zeg maar. Echt waar? Ja. Ja, dat is heel leuk om te doen. Die is zadelmak gemaakt door iemand anders. Dus dat je voor het eerst een zadel erop legt en leert rijden, zeg maar. Maar die was nog heel jong toen eigenlijk, nog niet helemaal klaar voor. Dus toen hebben ze hem nog even op de wei gezet. Die zijn we nu aan het oppakken, zeg maar. Dat doet hij eigenlijk hartstikke leuk. Dus dat is superleuk om dat te doen. Dus ik zie dat ook echt wel als een projectje, zeg maar. Ook gewoon heel veel plezier maken en lol maken. Ik zeg, dat staat voorop. Ik zeg, wedstrijden hoeft voor mij ook niet per se, zeg maar. Dus het, Maar goed, ik heb op de website zoveel foto's gezien. Maar gelukkig heb je zelf de keus gemaakt om een aantal foto's te bespreken. Ja. Zullen wij de eerste foto bespreken? Ja, dat is goed. Nou, leg uit, want de kijkers die zien dat nu ook. Waarom heb je deze gekozen? Dit was eigenlijk best wel een leuk verhaal. Mijn vriend moest spelen op Festival Eve. Waar is dat? Ja, dat is van Pop aan Zee is dat georganiseerd. En waar? Dat durf ik aan ook niet meer te zeggen. Heel erg, mijn topo is niet zo best. Ja. Maar die hadden gevraagd of ik eigenlijk heel last minute foto's wou maken van de bandjes. Dus ik zeg, nou ja, superleuk, gaan we doen. Dus we komen er aan. Mijn vriend moest natuurlijk spelen, dus gitaar achterin, camera achterin. Dus we komen bij de artiesteningang aan en hij zegt, de gitarist en de fotograaf. Ik zeg, ja, dat gaat echt dus niemand geloven, hè? Maar dat was dus echt zo. Dus ik heb daar wat foto's gemaakt, waar volgens mij 3 bandjes heb ik gefotografeerd. Waaronder dit er 1 was. Het is de band Breakout. Die gaan ook best wel leuk nu, treden best wel veel op. Dus dat was tof om dat te mogen doen. Dus uiteindelijk combineer jij wat je vriend als liefhebberij en jouw liefhebberij. Ga je gewoon naar gezellige festivals en zo. En dan ontmoet je Jan Rubbers en dan uiteindelijk zit je in de studio. Ja, voor het weet moet je door die tunnel en dan... Ja. Zeg, en is hier nog iets technisch van te vertellen? Dat je zegt van... Ja, technisch is dat ik... ik denk dat ik kan vertellen dat ik veel gebruik heb gemaakt van diepte, zeg maar, in het beeld. Dus je ziet heel duidelijk een voorgrond, een middengrond en een achtergrond. Dus de middengrond is eigenlijk de telefoon die mijn vrouw vast heeft. Vind ik altijd leuk om daar ook een soort shot van te maken, zeg maar. Dat je ook echt wel de mensen ziet die naar de band kijken, zeg maar, dan alleen de bandfoto's. Dit beeld heb ik echt puur ter variatie eigenlijk toegevoegd aan de shoot die ik heb gedaan. Heel bijzonder. Zullen we naar de tweede foto gaan? Ja, dat is goed. Geweldig. Ja, dit is als opa, zeg ik van, vertel jij het maar. Ja, dit is heel leuk. Ik heb een neefje van mijn schoonzusje. Die werd hier een jaar. Dus ze zei, zullen we dan zo'n cake smash shoot doen? Nou ja, de cake was helemaal geen succes, maar de rest wel. We zijn dat nu ook samen op gaan zetten om cake smash te organiseren voor andere kindjes, zeg maar. Zij doet dan de hele versiering en ik doe dan de fotografie. Dat is nog redelijk recent, dus dat moet nog een beetje groeien, zeg maar. Maar ja, hartstikke leuk om te doen en met kinderen fotograferen. Is tof om te doen. Altijd weer anders, ook altijd weer een uitdaging. Want als dus eigenlijk lees jij de persoon en de omgeving samen met de familie of zo. Ja. Want dat geeft een band. Ja. En daarmee ga je aan de slag. En zo leg je uiteindelijk het gevoel erin dan. Ja. Zo is het eigenlijk wel, ja. Oh, nou, goed. Nee, ja, dat is mooi omschreven. Ja, nou, dan gaan we naar de derde foto. Ja. Nou, de derde foto ben ik zelf. Af en toe zeg ik wel eens, nou, als je alleen maar bedrijfsreportages hebt, wat best wel eens voorkomt, dan raak je wel eens een klein beetje creativiteit kwijt. En ik had hier net een workshop gevolgd van iemand over het fotograferen met daglicht. Dus niet met flitslicht, maar met daglicht. Dus ik alle gordijnen van zolder geplukt en die over stoelen heen gehangen en weet ik allemaal niet wat. En een plantje op de voorgrond gelegd. Hier lag mijn camera op een barkruk en op een coolbox. Dus dat vind ik ook heel grappig, hoe je zeg maar, met iets minimaals toch best wel een mooie foto kan bereiken. Hè? Dus dat ben ik. Ja, leuk. Ja, daar ben je heel tevreden over. Ja, ik vind het wel een geslaagd portret.
Nou, goed. Ja, dit vind ik nou weer geslaagd. Ja, dit was ook wel heel leuk. Dat was een verrassing voor de opa van de familie, zeg maar. Zijn we lekker naar het strand geweest. Nou ja, lekker naar het strand. Het was best wel even een flinke tippel tot het water, zeg maar. Maar ja, hartstikke leuk. 2 jonge kindjes mee. En die gingen lekker spelen in het zand. En in het water vonden ze fantastisch. En daar is deze foto onder andere uitgekomen. Dan heb ik toch even een vraag. Hoe lang doe je nou voordat je deze foto genomen hebt? Gaat dat een hele dag gebeuren? Of is dat een uur? 5 minuten? Nee, dit was uiteindelijk een shoot van... Ik denk dat we maar 1,5 uur bezig zijn geweest. Ja. Dus dat was echt... een dag shooten wordt eigenlijk niemand blij van, zeg maar. Dat duurt te lang en dan is de spanningsboog op. Dus ik ben altijd van het lekker snel, lekker compact van tevoren... al wel even zelf uitdenken van... hé, wat voor beelden wil ik ongeveer schieten? Ja. En dan kan je dus eigenlijk heel concreet aan de slag op locatie. Heel veel mensen die voelen het als een soort verplichting om op de foto te gaan. Die hebben er soms niet eens heel veel zin in, zeg maar. Zeker als je gezin hebt. Ja. Dus dan zeg ik altijd, hou dat moment gewoon lekker zo kort en krachtig mogelijk. Ja. En maak er ook iets leuks van, zeg maar. Zeker, nou zie ik wel eens aan het strand en zo... dat ze mee van die dingen bezig zijn om het licht zo te doen. Doen ze dat alleen met filmen of doe jij dat ook met fotograferen? Kan wel met fotografie, alleen ik ben vaak alleen op locatie en dan is het niet zo heel handig. Nee. En als je dat ding op een statief zet, dan kan je hem later 6 meter terugvinden, zeg maar. Dus je gaat altijd alleen op pad in, dus niemand die... Ja, eigenlijk wel. Ja. Hier en daar nog wel eens een stagiaire, zeg maar, die dan een dagje meeloopt of meekijkt, zeg maar. Maar voornamelijk alleen. Je begeleidt ook stagiaires? Heel af en toe wel. Voor het vorige bedrijf waar ik werkte, had ik wel stagiaires die meeliepen. Dat is interessant, hè? Ja, ik vind dat heel leuk. Ik vind dat ook. Als je met stagiaires werkt, die hou je scherp, hè? Ja, die moet je voor jezelf weer op een rijtje zetten wat je allemaal aan het doen bent. Ja, klopt. Die stellen vaak hele logische vragen en dan denk je, oh ja, dat is echt zo'n automatisme geworden. Dat is echt een goede trigger. Ja. Ga ermee door met stagiaires. Ja, vind ik echt leuk om te doen. Nou, dit is bijzonder. Ja, dit was ook zo'n shoot van, ik heb al zoveel bedrijfsreportage gehad, ik ga eens wat anders doen. Dus ik had bedacht dat ik iets met een balletpaar wou, zeg maar, een danspaar. Maar voor de rest nog niet specifiek wat. Ik denk wel een keer iets met rook doen, dat lijkt me wel gaaf. Maar dit was op het stationnetje in Ellewoudstijk. Best wel, misschien aan deze kant niet, maar bij ons aan de overkant, zeg maar, is best wel een bekend plekje. Dus we hadden die rooktabletten afgestoken. Dat zijn zomaar kleine rooktabletten en er komt een hoop rook uit. Maar er gebeurt voor de rest niks, zeg maar. En dat grote licht wat je daarachter ziet, dat was mijn autolamp. Die had ik het grote licht aangezet. Dus helemaal niet iets met studio of ingewikkeld. Daar is dit portret uitgekomen. Ik moest wel even aan de politie verantwoorden wat we eraan aan doen waren. Ja, dat snap ik op zich ook wel. Nou, in Ellewoudstijk, ik heb daar familie wonen. Oh, echt? Ja. Dus dan ben je vast wel eens geweest. Ja, ik kom er heel vaak. Ja. Pas geleden nog, natuurlijk, een familiefeestje. Maar die weten niet dat deze foto van Ellewoud... Nee. Ik ga hem doorsturen vanavond. Ja, dat is goed. Ja. Oké. Nou, en dit is heel bijzonder. Ik ga even stilhouden. Ja, dit is, vind ik aan de ene kant een minder leuke shoots om te doen. Maar dit zijn wel de mooiste shoots die je mag doen. Dat meisje moest de paard laten slapen. Die had aan mij gevraagd, wil jij de laatste foto's maken? De afscheidsfoto's, zeg maar. Is altijd heel beladen om zoiets te doen. Want je weet, als ik het nu verpest, zeg maar, dan is het ook voor altijd verpest. Maar ja, daar is onder andere deze foto uitgekomen. En daar ben ik echt nog steeds heel blij mee dat ik dat voor hun heb mogen doen, zeg maar. Dankbaar werk, hè? Ja, heel erg. Ja, ik heb zelf in mijn leven ook zoiets meegemaakt. Maar dat doen we na de uitzending. Dat is goed. Oké, dan komt de volgende leuke foto. Kijk, dit is zo anders weer, hè? Ja, klopt. Dit is ook wel heel leuk om te doen. Ik fotografeer momenteel heel veel voor een merk die maakt paardenkleding. Of tenminste, kleding wat je aantrekt als je gaat paardrijden, zeg maar. Waaronder ook het dekje wat onder het paard ligt. Dus het schabrakje, zeg maar. Daar maken we... Iets technisch nog, want het is een totaalshoot van... Ja, dat is voor jou gewoon, maar dit klopt helemaal met zo'n paard wat daar tussen die deuren staat, hè? Ja, klopt. Ja, die deuren vonden we heel mooi. Ook echt wel versterking van het beeld, zeg maar. Dus die hebben we bewust een klein beetje dichtgeschoven met dat paard ertussen. Bij zo'n shoot moet je altijd wel in de gaten houden. Kijk, het gaat niet om... Ja, natuurlijk gaat het er een beetje om hoe knap het paard is. Maar het gaat uiteindelijk echt... Je doel is echt de kleding presenteren, zeg maar. Dus dat is een heel ander doel als dat je bijvoorbeeld een afscheidsshoot doet met een paard, zeg maar. Dus ik vind dat zelf heel leuk dat je dan toch met paarden aan het werk bent eigenlijk. En met mensen en met paarden de combinatie. Maar dan dat het toch om een heel ander doel draait als met een andere shoot, zeg maar. Ja. Goed, de volgende en misschien de laatste foto. We zullen even kijken. Volgens mij was dit de laatste. Ja, dit is de laatste. Hè? Goed dat je mij helpt. Ja. Zo, het is natuurlijk al... We zijn een tijdje bezig natuurlijk. Ja. Heb jij nog iets waar je zegt van... Dat is mijn boodschap naar de kijkers toe. Van, waar je over nagedacht hebt? Ja,
Ja, ik sta er altijd een beetje voor. Toen ik begon met fotograferen, toen dacht ik altijd van... oh, ik ben nog zo jong en ik zie eigenlijk niemand die zo jong is die dat doet. Tenminste, niet in mijn omgeving. Dus kan ik het wel, zeg maar. Dat was bij mij heel erg de vraag. Nou, toen kwam ik erachter, weet je, ik ga het wel doen en ik zie het wel. Dus altijd daarnaast ook al blijven werken. Dat ik dacht, mocht het nou echt niet lukken, dan kan ik altijd nog terugvallen op mijn werk, zeg maar. Maar nu doe ik het en het groeit en het gaat goed en het is leuk. En er komen steeds meer opdrachten binnen. Ik ben nu ook gevraagd om 2 keer 8 weken les te geven op het Australia Lyceum. Nee. Ja, dat is de oude middelbare school waar ik op heb gezeten. Dus ik had hun 4 jaar geleden ooit een keer een mailtje gestuurd van... hey, ik geef workshops, misschien vinden jullie het leuk. Maar ja, toen kwam later de corona en toen hadden ze al iemand. Maar ja, ineens toch benaderd. Dus dat is superleuk hoe dat soms ook kan groeien. Ja. Ik zeg dat als je iets echt heel graag wil, ga er gewoon voor, zeg maar. Ik geloof oprecht dat het dan ook echt lukt. Dus heel leuk om ook jonge mensen daarin weer te inspireren. Van weet je, als je iets wil, doe het gewoon, zeg maar. En wel op zekere hoogte. Want ja, het kost best wel heel veel tijd en energie om net als in fotografie daar echt iets mee te gaan doen, zeg maar. Zeg, ik besef ook echt wel dat ik nu mijn droombaan te pakken heb, zeg maar. Daar moet je echt wel heel dankbaar voor zijn. Maar het is, het is heel hard werken. Maar als je het heel graag wil, dan ga ervoor. En het is heel afwisselend. Want af en toe ga je met 2 zakenmannen op reis, toch? Ja, klopt. Ja. Vertel. Ja, nou, dat was wel een leuk verhaal. Ik ging met 2 zakenmannen op reis, 2 makelaars. En we gingen een heel stuk door Zeeland door om daar foto's te maken. Van te laten zien in welke buurt zij eigenlijk hun werk hebben. En zo zijn wij in een heel serieus gesprek op de Zeelandbrug, ik weet het nog. En ik zie naast mij zieke processierups lopen en ik roep uit mijn enthousiasme... oh, kijk, een processierups! En ik had nog nooit een processierups gezien. Ja. En die mannen die stoppen midden in hun verhaal, die kijken en die zeggen... oh, dan hebben we eindelijk zo'n beest gezien. En ik besefte op dat moment van, ik ben nu wel iets te enthousiast... en het is misschien niet zo professioneel... maar zij moesten eigenlijk zo lachen. Dus ik zei ook tegen haar van... hey, sorry, misschien was mijn onderbreking wel heel enthousiast. Maar we waren ook helemaal enthousiast. En uiteindelijk kreeg ik zelfs nog de complimenten via mijn baas toen van... Dat is altijd zo, humor ontwapend. Ja, klopt. Ja. Zullen we het daarmee besluiten? Ja, dat vind ik een hele mooie afsluiting. Ja, nou dan gaan we nu de kijkers bedanken. Ja, bedankt. Nou, beste kijkers, dit was het weer. De overkant samen met de overkant via de tunnel en IJsendijk en Wijtjerok. Geweldig. Ja. Maar ook proost. Ja. Proost, dankjewel. Hoppa.